Deze tijd van corona raakt iedereen. Dat hoef ik u niet uit te leggen. Daarom ga ik ook op bezoek daar waar ze het volgens mij wel heel erg merken. En dat is in de zorg. En ik ben heel erg blij dat ik bij Zorgcentrum Op de Toren in Nut zeer welkom ben om te horen hoe het hun allemaal vergaat in deze moeilijke tijd. Hey. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi, hoe gaat het met je? Welkom, goed. Ja, wat ontzettend leuk dat ik hier even op bezoek mag komen. Hey, de laatste tijd is het er niet gemakkelijk op geworden. We lopen hier nou ook met een mondkapje op. Terecht. En ook, we weten ook waarom. Maar het leuke is anders, hè? Ja. Het is inderdaad anders als dat we gewend zijn, maar het brengt ook wel weer mooie momenten met zich mee. Want ik vind dat we eigenlijk nu meer verbonden zijn met elkaar. Dus eigenlijk had je vroeger de disciplines, de fysio, de ergo, de welzijnscoach. En nu zijn we eigenlijk meer één team. Iedereen komt je helpen, iedereen zegt, heb je vanavond uren nodig, dan kan ik misschien daar even helpen met eten en drinken. Dus daar zijn we wel ontzettend dankbaar voor. Ja, jullie hebben wel een ongelooflijke erkenning gekregen. Ja. Het beste verpleeg- en verzorgingshuis van Limburg. Ja, daar zijn we ontzettend trots op. Een ruime 9 hebben we gekregen voor heel Cicero. Die hebben we ook echt verdiend door, beoordeeld door de cliënten en door de mantelzorgers. Dus, En een 9,2. ja, dat is 9,2. Dat is lang geleden dat ik zo'n cijfer gehad heb. Ja. Kijk, dag mevrouw Poelman. Dag meneer Poelman. Hoe gaat het met u? Goed. Oh, fijn om te horen. We hebben inderdaad een moeilijke tijd. We zitten echt in een andere fase en dat vergt ook wel wat anders inrichten van de zorg. Familieleden vragen we van vroeger, dan kwam iemand bij ons wonen en dan was het, doe goed zorgen voor mijn moeder of vader en dan was het dat. Maar nu vragen we echt van, goh, wat doet u voor uw vader en moeder en wat blijft u nog doen? Dus soms komen de mensen dus 1 keer in de week komen ze hun familielid douchen. En dat doen we allemaal registreren nu, zodat we wat meer tijd voor de zorg overhouden. Wat we niet kunnen overdragen aan mensen wat niet gediplomeerd zijn. Doen ze er een beetje hun best? We doen het zo. Ja, daar doen we het voor. Ja. Dank je wel. Ja. Ja, leuk. Dat doet wel wat met je. Hè? Ja. Hé, maar wat ik nou net hoorde, hè? U tekent niet alleen graag, u zingt ook graag. Hè? Zingen ook. Geniet van het leven, zolang als ze kent. Maak spaas en plezier. Doe liefst nog maar eens.